Mijn naam is Thiessen. Ik ben een Plautdietsch. Ik ben een Plautdietsch geboren in Bliesland, Spanisch Legato zie ik. Zie door geboren opgewassen, mijn ouderen waren klein gemeentje. Ik werd bij gemeente, wat ik ongeveer, ik had vergeten, dat was 17 jaar weer, dan 27. Ik ben daar opgewassen en als je neu was, we hebben de kamer getrokken. Winkelen gewoond in zo'n jaren op Beleven getrokken, dat is voor de vandaag mijn thuis. Thiessen is die ik, mijn ouder weer Diederich Thiessen. Ik ben hier tot vandaag met Jack Reimer. Jack Reimer is hier van Harburg. We zijn hier vandaag in een Freedom Center in de Harburgstad. En we doen hier. Ja, ik wil met maar zeggen van Jack. Jack is ook een Plautdietsch. Hij is eigenlijk nog vriendschap met mij. Zijn dad doet mijn primo zijn. Primo, ja, cousin. Reden met die, ik had een interview met die over phone. Some maanden terug in Bolivia. En even weinig met die te doen had Jack, wie dat we wilden dat aan, dat aan onze harten brand. Er was een soort boodschap, er was een soort geschicht over ons Duitse volk. En nu laatst was ik van Bolivia weg voor de week, maar steeds gekomen vond ik die. En ik zie dat, wat ik die vond deed, dat ergens wat interessant ging aan die ver, krijg die moment waar ik die vond deed. Wat zeg je van dat? Nou, dat weer wil slimmig van deed. Ik weer op arbeid. Maar ik had groot deemdag, groot tijd, wat ik op mijn kat voor deed, dat is wat ik voor arbeid deed. Had ik daar gezeten en ik bed. En vroeger gehad, die wat dingen waar ik in mijn leven draaien en zo weer. En ik vang aan te feieren, ik had al een steltje gefeierd, dat het weer tijd dat ik weer aanvangen met mensen met te delen wat ik al geleerd had en wat ik studeerde deed in de Bijbel en zo wat. En mij weer het aan hart dat het vlak tijd weer hem abheren bij de arbeid. En mijn tijd ganz even nog gaat en nog zien wel. En dan weer krijg vielleicht 5 minuten voor de mijn phones. Zie. Dat ik had, dat aan mijzelf klaar maakt dat het weer de tijd hem abheren. En ik weet, ik kan nu niet graag behouden als ik al groot mijn phone in de hand had. Dat ik wil met naar mijn baas reden en zei dat ik wil hem treffen. Als die mijn phone iets groots verder, maar ik weer aan weer op een mening te abheren bij de arbeid, wil die mijn phones en vroeg als we nu willen channel, zo'n tijd nemen te dit recorden. En dan weer Messiah een teken dat het van God wordt, dat we nu op deze tijd dit zullen doen. En zo, wat deed je werkelijk aan? I mean, all the equipment hier, we recorden hier, en chance me werkelijk, go ahead, als we maar één chant. Ik had die chant, ik leefde weer een vriend met mijn papa. Ja. Zo ik wilde toen nog een Spaans lookout, een Blies wonen. Ja. Dan zijn we maar naar Jintje komen en Jintje bezorgd. En ik had hier een paar Mal bij ons gezien over de jaren. Ja. Zo ik had van die chant en dat wordt weer niet. Was het nou meest een jaar terug wat we hebben van reden? Ungefähr. En dat kwam ram wel stuur wat met mijn dad gereed. En dan had hij die gezegd dat ik had en dat time ook gestudeerd en zo wat. En dan had hij ons tip gebracht dat we aan van reden zullen. Ja, dat mensen van zijn dad, dat is een Eben Reimer. En die woont hier in het noorden van Harburg. En dat is raar. Daar hebben we ons een stad tipje van zo wie channels. Wat ik hierbij zei was dit. Ik wil vandaag zeggen dat dit ganze proces van deze Duitse boodschappen, dit talkshow wat we hier hebben, maar deze Duitse boodschappen, dat hebben we niet meer als mensen verstand opgesteld.
En er zijn vrienden wat daar fietsrijden weer om al dit equipment bruggen laten. Hier is een stoelrijden in Freedom Center. En we hadden wirklich, ik had wirklich nichts te doen, wieder als dat heeft die top geschilderd en top gerand. Op zo'n waar ik van best wel zei dat we geloven dat het een gottesding. En we reden hier te Plautdietsche mensen. Als Plautdietsche volk weet ik niet als we Duits reden waren, of Engels, of Spanisch, of Hopninj, aber we worden verzekerd Plautdietsch te reden. We hebben steeds gegrabbeld om zijn wat boodschappen, wat messages te recorden van het Plautdietsche volk. Wat meinst du, wenn du sagst Plautdietsche Volk? Oh, Jack, Plautdietsche volk. Ja, kannst du Plautdietsch verstehen? Ich kann Plautdietsch verstehen. Ah ja, dan wollen we die spraak nog een beetje hoog hebben. Wanneer ik zei Plautdietsche volk, ik moet me eerst en vooral zeggen dat ik met broer dat ik een Duitser zie, een Plautdietscher. Ik had het later tijd geleerd aan de school, dat de Plautdietsche spraak als vielleicht noch eine andere Sprache als Englisch und Spanisch, weil so Plautdietsch als eigentlich, wir sind ein gutes Volk, dass wir Plautdietsch kennen von ihr schon mal. Wenn ich sage Plautdietsch, ich rede ans Plautdietsche Volk, was da in Jahr die mal an der 1700 mal in Russland trug, und an some ans Russische Plautdietsche Russländer. Some ans mexikanische Plautdietsche. En wie weet het helemaal krijgen waar we zijn. De Ursache zijn allebei heengetragen in verschillende landen. We dachten eerst einmal, dat we weer in onze kolonie abgewassen en we hadden weer maar een kleine groepje van Duitsers. We hadden meestal al best een korte, schmale denklezer. Maar vandaag weten we dat onze Plautdietsche mensen die wonen nog ganz over Rusland. Wat vandaag Oekraïne is. Ganz bij de Maat-Rusland, wat Novus Bezirk. En dan wieder Oosten, ganz bij Sibirien. En niet plus door, damals die Krieg anging in Rusland van anfangs 1900, 1911, 1917, Tweede Weltkrieg, daar werden die Duitse mensen verslaapt. En met alles vervolgd en weggevoerd. En sommige van onze Duitse volk wonen vandaag in landen zoals Afghanistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan. Die wonen ganz dort noord. Nee, Südosten, ganz bei an der chinesischen Grenze, sind Plautdietsche Menschen. Die kennen wir nicht viel von, aber die sind da. Ans Plautdietsche Volk, was wir kennen, von da, das ist ganz von Kanada, ganz von Nova Scotia, bei BC in Kanada verstreut. In den States, Texas, Oklahoma. Und noch wieder verspreid in den States, Mexiko, Chihuahua, rauf bei Campeche. Allebei verstrekt Bliesland, Bolivia. Plautdietsch, ja, Bolivia. Dat is waar ik toe zie. En Paraguay, Argentina, Brazil, Peru, Colombia. En 5 weken, laatste week weer nog wel een delegation van Duitse mensen naar Suriname en Guyana gevaren. En te jaar weer in Afrika. Dat is ons Duitse volk. We reden Plautdietsch. In der Schule haben wir Hopninj geleerd, samen van ons. En we hebben ons verbessert met onze spraak. We machen dort alles, zijn we zeer stark abgetragen, dat we geloven alle aan God. Kost van nou meestal een Duitse vinger, in Plautdietsch, wat dat niet van thuis geleerd heeft, dat het ja van God. En we hebben het zeer klaar te houden, dat we zijn unbedingt rijk en we zijn het Gottesvolk. En door dat ze maken, dat we het klaar hebben, we zijn Gottesvolk, daar hebben we ons op sommige steden manchmal verbessert. So dit introduction van daar, wat we hier doen, Frank Thiessen en Jack Reimer, we hebben een streep boodschap op ons hart, wat we willen te ons mensen reden, te ons volk, waar we zijn, van wie we gekomen zijn. Dat is ons ziel. Dankeschön für diese Botschaft anhören. Einmal war ich gesagt, Frank Thiessen. Wenn die mehr von uns wollen, direkt subscribe. Schickt uns auf uns E-Mail oder WhatsApp oder findet uns auf Facebook.
Wir sind gern mit jullie maar verhandelen, maar uittussen. Wat allemaal jullie veld vooral beantwoorden. En alles wat we hier hebben. Dankeschön.